De jonge kerk in Handelingen ontstond en ontwikkelde zich in een tijd van een grote crisis. Toch had God een geweldig plan met die gemeente, zoals hij ook heeft voor de gemeente van nu. Daarom lanceerden we ons project Viva de Kerk. Daarmee willen we kerken, gemeenteleiders, oudste teams inspireren om aan de hand van de verhalen van de kerk in Antiochië, het tweede deel van Handelingen, te ontdekken hoe we relevant en zegenend aanwezig kunnen zijn. Tijdens een inspirerende dag op 28 november met sprekers zoals Henk Stoorvogel, verhalen van de vervolgde kerk en een rondetafelgesprek met leiders die dit in de praktijk doen en muziek van Reni en Lisa Krijgsman, lanceren we dit project. Ook zullen we onze videosessies introduceren die vanaf januari beschikbaar zijn voor gemeentes om te leren wat de 10 principes zijn van een levende kerk. Want Viva de Kerk betekent leven de kerk. Daarom leven de koning, leven de kerk. Voor meer informatie ga naar vivadekerk.nl. Als je aanmeldt voor Viva de Kerk krijg je het boek erbij. Zeker de moeite waard.